Dag kijkers, even een kleine beschouwing zo in deze zomertijd wat er nu gaande is. We hebben dus de allervrolijkste kabinetscrisis ooit. Met alle blije gezichten en Rutte die dan tegen buitenlandse hoogwaardigheidsbekleders als Erdogan en die ik weet niet hoe die heet, van Engeland, die gozer. Weer zo'n nul. Ze doen, het kan wel 6 tot 9 maanden duren bij ons. Je weet hoe het gaat. Misschien zitten we er wel voor eeuwig. Nou, dat soort uitspraken, dat krijgen wij natuurlijk ook te zien als kijkers. En dan heb je dus al die jongens en meisjes ministers die we dan tegenwoordig serieus moeten nemen. Dat schaalt maar gewoon een beetje door. Dus dat komt er nog eens een keertje met een anti-holocaust denial wet. Dus je mag de holocaust niet meer ontkennen en nog een heleboel andere dingen. Dus ja, vrijheid van meningsuiting staat weer eens een keer onder druk. Door die... Godverdomd, waarom hebben ze niet gewoon een normale naam? Gewoon een Nederlands, waarom heet ze niet gewoon Koen Jaspers of zoiets in die geest? Hoe dan ook. Dus die. En dan hebben we dus ook nog een hele stoet aan lijsttrekkers. Wat voorbij komt. Dat je denkt van. Mijn god. Moeten we hier de oorlog mee winnen? Nee. Natuurlijk niet. Dat is ook helemaal de bedoeling niet. Of die verkiezingen er komen. Dat is ook helemaal de vraag. En dan hebben we nog die Timmermans. Die komt er ook nog eens een keertje voorbij. Ondertussen gaat er nog van alles mis. Hè? We hebben dus. Invoering van statiegeld op blik. Plus tegelijk dat de automaten waarmee je dus al dat statiegeld weer terug kunt krijgen in de supermarkten. Die werken niet of zijn overbelast of gehackt. Waar komt dat weer vandaan? Dan nog berichten over bijvoorbeeld dat misschien die wolven expres zijn uitgezet. In gebied waar dus, weet ik veel, schapen rondlopen en zo. Hebben die boeren weer mee te maken dan. Plus, dan lees je weer eens dat als er een wolf ergens zich vestigt. Dan kan het misschien tot Natura 2000 gebied worden verklaard. En dan houdt het helemaal op met boeren. Dus. De verdenking is dat ze worden uitgezet en zijn het wel wolven of zijn wolfhonden. Moeilijk allemaal. En dan zorgt zo'n bericht nog even tenslotte. Een bericht tussendoor dat, nee, niet Schiphol of Hoogovens, maar je eigen houtkachel. Dat is het grote probleem voor het milieu. Niet de grote industrie. Nou, dus dat zijn allemaal berichten die dan voorbij komen waarvan je denkt van, Niet doen. Temper. Blijf kalm, want mijn overtuiging is, wij zitten compleet in de opnaaimodus. Er zullen nog meer berichten volgen. Je zult nog meer zien in het nieuws, waarvan je denkt van, Niet doen. Het is erop gericht om je zover te krijgen. Dus gewoon kalm blijven. Weet wat je grenzen zijn en bewaak die grenzen. Dit is opnaaimodus. Trap er niet in. En als je nog meer voorbeelden hebt, zet die onder dit filmpje. Dan kunnen we het goed scherp in de gaten houden. Twitter, #opnaaimodus. Dat was het even. Dag.